Maar wat me ek plak vindt, is dat Museum Dokkum vergeestvergonkelijk is voor bezoekers die het Boekenweekgeschenk meenemen. Met het schenkboek Piaggio van Hendrik Groen krijgen bezoekers tussen 1 en 4 uur vergeestvergong naar het museum. Bezoekers zonder Boekenweekgeschenk binnen van harte welkom. Voor haren is een speciale kortingsactie. Wij gaan hierin met Peter, met Jacob Bosma van Museum Dokkum. Welkom in de studio. Goedemiddag. Goedemiddag, hoi. Ja, morgen is het Safir. Je gaat met het museum Iepen. Ja. Wat is daar te beleven? Nou, wij bevregen om mij te doen aan de museumactie die tijdens de Boekenweek is. Nou, dat rint morgen al, die Boekenweken. En bij het museum Iepen vergeven dus van mensen die het Boekenweekgeschenk Piaggio kregen of op Helha. En we doen er wat passends bij. Dus we hadden een boekenmarkt hadden we erbij. Waarbij we dus organisaties vregen die het oer Dokkum publiceren. Of wat breder oer de regio Noord-Friesland. Dus een boekenmarkt wat gericht is op Dokkum en omstreken. En we hebben een paar leuke schreeuwers en illustrators hebben vregen om daar te komen om te vertellen over hun werk. De Skelte Braaksma, striptekenaar uit Marm, die komt. Krijgt een nieuw boek schreeuwen. Zwalker. Bijzonder boek. En ik ga Vera Damhuis vregen om te komen. En zij had voor de musea vorig jaar een boek schreeuwen en illustreerd. Wat voor gezin heel geschikt is. En ik als even ontdekken wordt als misschien zelfs ik verhalenverteller of schreeuwer worden wordt. Het is een leuke verhaal niet, maar echt heel leuke opdrachten om te oefenen. Dus die twee komen ons. En we hadden er echt nog een boekrecensent bij. Mirte Wester uit Dokkum, die het had op TikTok en Instagram en dat zijn boekrecensies. En zij komt daarmee mee praten en ze even informeren wat zij dan leuke boekentips voor haar. Of andersom, misschien kan zij wat advies aan voor leuke boeken. Kortom, een heel soort verhalen binnen daar, waarschijnlijk ook onwijzig. Even waarom naar het boek. Wat voor boek is dat? Dat Boekenweekgeschenk bedoelst? Ja. Ja, dat is van Hendrik Groen inderdaad, Piaggio. Ja, dat is een verhaal. Ja, ik ga hem nog net lezen, mag ik eerlijk wijzen. Ja, maar het is een beetje een triest komisch verhaal over een man van 61. Die het eventjes een dipje had. Kwad zijn, denk ik. Maar het is wel een heel leuk. De kaft is mooi, het is mooi vormje, het ziet er leuk uit. Het is een. En het is morgen bij hem te krijgen en mij een speciale. Nee. Het gaat erom dus dat het Boekenweekgeschenk dat krijgt. Dus als je in deze weken ergens in de boekhandel een boek epest, dan krijgt het boek Piaggio krijgt er gratis bij. En mij dat gratis boek krijgt dus echt gratis. Sta ik ook tot het museum hoor. Ja, dus hij is met meestal een boek heb je. Bij Van der Velde in Dokkum bijvoorbeeld. Ja. En dan kiezen dus het Boekenweekgeschenk krijgen. En dan kiezen dus morgen ek vergees in het museum komen. Ja. En daar is die streekmerk met boeken en verhalen in de buurt. Maar ook de illustrator. Ja, en de bibliotheek nog maar een leuke workshop. Dus er is van alles te doen morgen. Er is een heel soort literair vermaak. Nou, precies. Het is dus van 1 tot 5. Ja. Is er nog meer informatie te vinden van het museum zelfs? Op de website van het museum kun je alles vinden. Het programma zit erop. Mensen die net een Boekenweekgeschenk gaan, die krijgen ook een kwatting. Als ze bij u een boekkeepje in het museum, dan krijgen ze de helft van de entree waarom. Dus ze hopen u ook een beetje de orenmeesten te betjennen. Ja, en de museumkaart is heel, als een kaart hartstikke is ik vergeet het museum in. Dus. Hartstikke mooi. Dank u wel. En een heel soort Willemoorn. Het zal best een heel gezellig evenement worden. Het was een heel mooi weer. Denk het ook wel. In ieder geval wel bijzonder voor u te doen. Ja. Mooi zo. Dank u wel. Goed weekend. Goed,